Bericht in een fles. Kijk, een fles in het zand. Wacht, er zit papier in. Maak hem open. Ik ben heel benieuwd. Oké, hij is heel oud. Wat staat erin? Ik denk een liefdesbrief. Van wie en van wanneer? Geen namen, alleen gevoelens. Misschien waren ze verliefd? Of misschien waren ze de weg kwijt. Denk je dat ze elkaar weer hebben gezien? Ik hoop van wel. Dit voelt een beetje verdrietig. Maar ook heel mooi. Wat zouden wij schrijven? Misschien over dit moment. Over ons, hier en nu. En hoe we ons vandaag voelen. Blijven woorden voor altijd? Misschien blijven gevoelens langer. Ik wil dat ons verhaal blijft. Het zit nu al in ons hart. Ook als niemand het leest? Ja, dat is genoeg. Laten we ons eigen briefje schrijven. En het naar de zee sturen. Als een klein stukje van ons. Zodat iemand het later vindt. Sterren in een plas. Deze schommels maken gekke geluiden. Ja, maar ik vind het hier leuk. Ik ook. Het is simpel hier. En warm, ook 's nachts. We delen 1 zak chips. Beter dan een groot diner. Kijk naar die plas. Ik zie sterren erin. Als een kleine lucht op de grond. Echter dan grote steden. Mensen dromen van Parijs. Ik vind deze plek leuker. Geen lawaai, alleen wij hier. En zacht licht van de lamp. Hebben we meer nodig? Nee, dit is genoeg voor mij. Jij begrijpt mij zo goed. Ik voel hetzelfde bij jou. Ook zonder woorden. Ja, 1 blik is genoeg. De wereld is soms moeilijk. Maar wij hebben elkaar. Als een veilige plek van binnen. Een rustig thuis voor 2. Ik beloof bij je te blijven. En ik blijf ook bij jou. Laten we nog even hier zitten. Onder onze kleine lucht. Een rondje supermarkt. Pak een grote kar. We hebben plek nodig. Of jij koopt weer te veel. Kijk, pasta is in de aanbieding. We hebben geen 30 pakken nodig. Het is een goede prijs. Onze keuken is geen winkel. Oké, ik neem er 10. Dat is nog steeds te veel. Laten we naar de kaas gaan. Jij kiest altijd rare kaas. Mijn smaak is speciaal. Jouw smaak is echt risico. Deze kaas ruikt sterk. Het ruikt als een probleem. Jij snapt kunst niet. Ik snap mijn neus wel. Oké, wat met saus? Niet weer die rare van jou. Het is niet raar. Het is uniek. Door deze saus waren we de vorige keer bijna gescheiden. Haha, klein drama om saus. Eten is serieus. Laten we naar diepvries gaan. Geen gekke ideeën meer, alsjeblieft. Oké, we koken iets simpels.
Samen als een goed team. Dit is onze soort date. Ja, beste date in de winkel. Boven de stad. Pas op, kom dicht bij me zitten. Ik voel me veilig met jou hier. De stad lijkt nu zo klein. Ja, als kleine lichtjes beneden. Al dat lawaai is ver weg. Ik hoor geen auto's meer. Alleen wind en onze stemmen. Deze plek voelt speciaal. Als een geheime wereld boven. Problemen lijken hier kleiner. Ja, werk en stress voelen dom. Ik vergeet mijn drukke dag. Ik ook, ik ben nu rustig. Waar droom je van? Ik wil ver weg reizen. Geen plannen, geen schema. Ja, gewoon vrij en rustig leven. Ik vind dat een mooi idee. Maar misschien is vrijheid simpel. Wat bedoel je? Gewoon hier zitten met jou. En soms niks zeggen. Stilte voelt goed samen. Ik begrijp je nu beter. Ik voel hetzelfde bij jou. Blijf nog even hier. Ja, houd me dicht bij je. Wij zijn boven de wereld. Laatste perron. De trein komt zo. Ja, ik hoor hem al. Deze plek is te druk. Maar van binnen is het stil. Ik wil dit moment niet. Ik ook. Maar het is echt. Je kaartje is enkele reis. Ja, ik moet nu gaan. We hadden veel samen. Elke dag was speciaal. Hoe zeggen we dag? Misschien zeggen we niks. Ik wil je onthouden. Kijk naar mij. Onthoud dit. Je ogen, je lach, alles. Ik onthoud jou ook. Voelen we later nog hetzelfde? Ik weet het niet. Misschien niet. Dat doet veel pijn. Ja. Maar we moeten sterk zijn. Ik wil je niet laten gaan. Maar het moet. Is dit liefde of pijn? Misschien allebei. De trein is er nu. Ja. Het is tijd. Ik laat je los. Dank je. Voor alles. Olie en poëzie. Deze bout zit heel vast. Ik lees je een gedicht voor. Een gedicht in een garage. Ja, het klinkt hier mooi. Ik heb olie op mijn handen. En ik heb woorden voor jou. Deze auto is heel oud. Als een verhaal met een lang leven. Hij heeft elke dag zorg nodig. Net als mensen en gevoelens. Soms stopt hij gewoon. Soms stoppen harten ook. Dan maken we het weer goed. Ja, met tijd en geduld. Ons leven is als deze auto. Ja, niet makkelijk, maar sterk. Ik probeer het te laten werken. En ik blijf hier bij jou. Ook met lawaai en vuil. Ja, ik vind deze plek fijn. Jij bent heel speciaal. En jij bent heel lief. Op een dag rijdt deze auto weer. En we gaan ver weg. Samen op een lange weg. Met gedichten en geen angst.
Dit voelt als ons huis. Ja, onder dit kleine dak. Koffie van vroeger. Oh, hoi. Lang niet gezien. Hoi. Ja, het is een jaar. Wil je zitten? Oké, even maar. Hoe gaat het vandaag? Het gaat goed. En met jou? Goed, druk met werk. Ja, ik zie soms je posts. Oh, ik zie die van jou ook. Je reist nu veel. Ja, nieuwe plekken helpen me. Ik woon nu in één stad. Dat klinkt rustig en fijn. Ja, rust is goed voor mij. Deze koffie smaakt hetzelfde. Ja, hier is niks veranderd. Maar wij zijn veranderd, denk ik. Ja, we zijn nu anders. Het voelt een beetje vreemd. Alsof we elkaar niet kennen. Maar ik herinner me alles. Ik ook. Maar het voelt ver weg. We hebben nu geen makkelijke woorden. Ja. Stilte zegt meer. Ik denk dat ik ga. Ja, ik ook. Zorg goed voor jezelf, oké? Jij ook? Doei. Kussengevecht. Ik val het kussenkasteel aan. Stop! Ik verdedig dit land. Je gaat over de bedgrens. Dit is nu mijn kant. Hier een zachte klap. Hé, dat is niet eerlijk. Oorlog is nooit eerlijk. Ik gebruik mijn geheime zet. Wat is dat? Dubbele kussenaanval. Nee, ik word aangevallen. Je verliest terrein, soldaat. Ik geef niet op Vecht dan met eer. voor het dekbedrijk. Voor het zachte rijk. Ik pak de laatste droge plek. Nooit, die is van mij. Ik word moe nu. Ik ook. Deze strijd duurt lang. Laten we even stoppen. Ja, ik wil even pauze. Dit was heel leuk. Ja, net als kinderen, We hebben een enorme troep gemaakt. maar het maakt me niet uit. Laten we hier gewoon liggen. Ja, vrede in het rijk. Liefde aan het touw. Niet bewegen, het touw voelt raar. Stop dan met praten en hou goed vast. Ik moet nu iets zeggen. Nu? Meen je dat? Ja, jij bent mijn lucht. Ik heb echte lucht nodig, geen woorden. Ik hou van je, echt. Kijk naar de rots alsjeblieft. Ons leven is als deze klim. Ons leven heeft nu sterke handen nodig. We gaan samen altijd. Beweeg het touw dan niet. Ik wil een toekomst met jou. Ik wil eerst vaste grond. Zeg je ja? Ja. Tegen een goede knoop. Jij bent grappig en dapper. En jij bent een beetje gek. Ik neem deze volgende stap. Goed, langzaam en rustig. De rand is dichtbij. Ik zie het, ga door. We hebben het gehaald bijna. Ja, nog niet ontspannen. Nu zijn we veilig. Eindelijk. Ik kan ademen. Dus, over mijn vraag.
Vraag het nog eens op de grond. Jong van hart. Stil. De verpleegster is dichtbij. Ik ben stil. Maak je geen zorgen. Zijn we klaar om weg te gaan? Ja, ik heb mijn schoenen. Goed. En je tanden? Oh, ik ben ze weer vergeten. We hebben mooie lach nodig vanavond. Wacht, ik pak ze nu. Weet je het plan nog? Ja, of misschien niet. We gaan links, dan de deur. Of rechts? Ik weet het niet. Laten we rustig lopen. Mijn rollator is sneller dan jij. Hé, ik ben nog sterk. We zien het bij de deur. Heb je je pillen? Ja, voor veel energie om te dansen. Vanavond dansen we weer. Alsof we 18 zijn. Weet je mijn naam nog? Natuurlijk. Wacht, zeg het. George, vergeet mij niet. Ik vergeet jouw hart nooit. De deur is nu open. Pak mijn hand, kom mee. Klaar voor onze grote avond. Altijd klaar, mijn lief.